Voor de extra beveiligde rechtbank in Rotterdam stond vandaag een 67-jarige vrouw uit Oostburg, verdacht van het leidinggeven aan een terroristische organisatie. En eindelijk zie ik in hoe ik de afgelopen 13 jaar van mijn leven door anderen ben voorgelogen. En verder in deze uitzending. Vissen in doodstrijd in Zeeuws-Vlaanderen. En hoe internationaal de strandcross is geworden. Goedenavond. Een 67-jarige vrouw uit Oostburg wordt verdacht van het leidinggeven aan een terroristische organisatie. Ze zou een grote rol gespeeld hebben bij de oprichting van Common Law Nederland. Een groep soevereinen die bereid was geweld te gebruiken tegen de overheid. De vrouw uit Oostburg stond vandaag voor de rechtbank in Rotterdam. En Mercy Kamermans was bij die zitting. Ja, Mercy, een 67-jarige vrouw die verdacht wordt van terrorisme. Wat zou ze dan precies hebben gedaan? Nou, ik moet er wel bij zeggen dat het om een hele grote zaak gaat met in totaal 10 verdachten. Zij zouden met z'n allen een groep hebben gevormd van radicale soevereinen die eventueel met geweld de overheid wel wilden omverwerpen. Ze bezigden echt termen als een volkstribunaal, ze hadden het over het stichten van een republiek. Ja, en ook de Zeeuwse verdachte was daar onderdeel van. Laten we even kijken wat we over haar weten. In september 2024 wordt de vrouw opgepakt in haar woning in Oostburg. Ze woont dan in de Watertoren. Mensen in haar omgeving zijn onthutst en spreken van een sociaal bewogen zestiger. Maar de feiten waarvan de Oostburgse wordt verdacht liegen er niet om. Ze zou leiding hebben gegeven aan Common Law Nederland. Een organisatie die met geweld de maatschappij zou hebben willen veranderen. Daarvoor werden ook wapens aangeschaft. De vrouw verklaart vandaag voor de rechtbank dat ze tot inkeer is gekomen. Mijn bubbel vol nare complottheorieën is gebarsten. En eindelijk zie ik in hoe ik de afgelopen 13 jaar van mijn leven door anderen ben voorgelogen, desinformatie heb ontvangen. En daarvoor betaal ik nu de prijs. Ja, Mercy, ze lijkt nu een soort spijt te hebben van haar rol in die beweging. Ja, dat zou je wel zo kunnen zeggen inderdaad. Ze zegt, ik ben eigenlijk de afgelopen jaren in een fuik van complotten terechtgekomen. En ik geloofde bijvoorbeeld dat de overheid ons tot slaaf zou willen maken. En daar denk ik nu echt heel anders over. Aan de andere kant zegt ze ook van dat ik nu verdacht word van deelname aan een terroristische organisatie, dat vind ik onterecht. Want dat waren we gewoon niet. We hadden misschien bepaalde denkbeelden waar ik nu niet meer achter sta. Maar terrorisme, geweld, dat heb ik nooit gewild. Nee, en zelf zegt ze, ik had geen leidinggevende functie. Maar wat heeft ze dan volgens zichzelf wel gedaan? Ja, ze heeft wel heel veel werk verricht voor die organisatie. Wat zij vooral deed, is het vertalen van documenten uit het Engels. Want je hebt ook Common Law International. Ze had nauwe contacten daar ook mee. En zij vertaalde al die Engelse documenten naar het Nederlands. En daar zaten ook stukjes bij, die gingen over geweld en het gebruik van wapens en burgerarrestaties en mensen oppakken. En daarvan zegt ze nu, die heb ik heel letterlijk vertaald. Maar eigenlijk moest ik dat nog aanpassen op de Nederlandse situatie, want dat was niet de bedoeling van ons. Nee, nou is er nog geen straf tegen haar geëist. Wanneer komt dat? Ja, deze dag was dag 4 van de hele zaak. Er zijn in totaal 10 dagen. Op 27 oktober dan komt het Openbaar Ministerie met de strafeisen. En pas weer een maand later, eind november, dan doet de rechtbank van Rotterdam uitspraak in deze zaak. Dankjewel, Mercy. Het Nederlandse spoor is kwetsbaar voor sabotage en niet berekend op militaire transporten, staat in een vandaag uitgebracht rapport. Vlissingen is een belangrijke aanvoerhaven van militair materieel dat onder meer per spoor verder Europa in wordt gebracht. Maar wil je dat aantal transporten opvoeren, dan ligt al het andere treinverkeer urenlang stil. Ook is het spoor kwetsbaar voor sabotage en cyberaanvallen. De nadruk ligt nu vooral op het voorkomen van storingen door slecht weer. Dat moet veranderen. De komende jaren is minstens 600 miljoen euro nodig om de grootste knelpunten op te lossen.
De loodsen in Vlissingen hebben last van de staking van Belgische loodsen. Die voeren nu ruim een week actie tegen pensioenhervormingen. Dat doen ze door alleen tijdens kantooruren te werken. Maar daardoor liggen in de havens en op de Noordzee meer dan 100 schepen te wachten op begeleiding door een loods. En het betekent inmiddels ook dat rederijen de Vlaamse havens mijden. En daardoor loopt het Nederlandse loodswezen werk mis. Vissers in Zeeuws-Vlaanderen vragen het zich al weken af. Waarom gaan er zoveel vissen dood? Karpers, snoeken, baarzen. Ze drijven in grote getalen levenloos in het water. Daar hebben ze eigenlijk voor de eerste keer ontdekt. Kijk, je ziet het daar zwemmen. In de achtertuin van Jean-Paul Moens in Biervliet is goed te zien wat er aan de hand is. Een paar weken geleden viel hem voor het eerst iets op. Ik zag dus al die vissen dus eigenlijk allemaal boven elkaar eigenlijk kronkelen eigenlijk. Hè. Ik denk dan er zeker wel van meer of 100, denk ik. Ja, ja, zeker en vast. En nu is dit het resultaat. Volgens mij zijn ze volop in hun doodstrijd. Ja, die zijn aan het sterven, denk ik, ja. Maar ik zelf kan er niets aan doen, ik kan niets ondernemen. Ja, ik vind het zielig. En dit speelt niet alleen in zijn achtertuin. Hengelsportvereniging ONI heeft nog nooit zoveel meldingen van vissterfte gekregen. En die lopen van Terneuzen tot Axel. Waardoor zou het komen? Misschien door de droogte. Extreme droogte staat ook op het lijstje van het waterschap. Maar het kan ook zuurstoftekort zijn of visziekte bijvoorbeeld. Een verklaring voor de massale sterfte van de afgelopen weken wordt niet gegeven. En daarom een oproep van Jean-Paul. En dat misschien het waterschap en natuurverenigingen een keer samen gaan zitten en proberen dat probleem op te lossen. Want dit ziet hij liever nooit meer. De Vlissingse strandcross bestaat sinds 1987 en heeft in 38 edities een grote naam opgebouwd. Coureurs komen nu van heinde en verre. Dat er Belgische en Franse topcrossers komen is inmiddels al heel normaal. Maar een Amerikaan hadden ze er nog nooit gezien, tot gisteren. Dit is Derek Kelly, 26 jaar, professioneel motocrosser en speciaal voor de strandcross van Californië naar Vlissingen gekomen. Het is de eerste keer dat hij in Europa is en dat is om meerdere redenen speciaal. I've never done a beach race before, so this is kind of the culture shock and experience for me. I normally do motocross and supercross, which is closed course and not on the beach where there's water and sand and such. So it's been awesome to ride in a different kind of race than I'm normally used to. De strandcross werd dit jaar gewonnen door de Belg Jentel Martens, een ervaren coureur die al vaker de sterkste was in Vlissingen. Hij ziet zijn buitenlandse concurrenten graag komen. Ik vind het ook wel leuk dat die jongens er al allemaal zijn. Ik heb ook altijd met hen samen gereden, vorig jaar en de jaren daarvoor. En ik denk dat voor de organisatie ook alleen maar mooier is. Ik kom hier ook graag. Hè. Veel publiek, ook een goede sfeer. Leuke baan, eigenlijk alles eigenlijk wat je als motocrosser wil hebben. De sfeer rondom de wedstrijd is dan ook wat de crossers vooral naar Zeeland trekt. Trainen is daarbij soms belangrijker dan winnen, bijvoorbeeld voor deze Fransman. We have 7 races in France. This is like the main championship in France. During the 2K, the final of the championship, we are like 1,500 riders, so it's a big championship. But yeah, to be here, it's a good training. There is some lappers. We can train to pass, to keep speed, to do a lot of things to improve our sport. So yeah, I'm super happy to be here. Nog even terug naar de Amerikaan Kelly, want die reed dus voor het eerst een strandrace. Maar in Californië zijn toch stranden genoeg, zou je zeggen? Yeah, they have a ton of beaches, but we're not allowed to ride dirt bikes on them. So we never get the chance to ride on the sand like this. So hopefully they come over here and they try their luck at a beach race. Er is in ieder geval 1 Amerikaan over de dam, dus wie weet. Ook vandaag overheerste de bewolking. Soms waren er een paar opklaringen, soms viel een buitje. Het werd 15 graden. Ook morgen maar weinig zon. Hier en daar kan wat regen vallen. En de dagen erna is het niet veel anders. Daarmee zijn we aan het einde van deze Zeeland Nu. Hou voor het laatste nieuws de app of website in de gaten. En onze social media kanalen zijn ook een aanrader. Fijne avond.